Dag dames en heren, van harte welkom bij deze 7e aflevering van Venray in Bedrijf op locatie. In dit programma gaan wij op locatie een kijkje nemen achter de schermen van één of meerdere Venrayse bedrijven. Vandaag zijn we te gast bij een slager en cateraar in één, namelijk bij Party Service en Slagerij Verkoeien in Leunen. Gaat u met me mee? Vakmanschap is vaak erfelijk. Zo ook bij John Verkoeien. Familie Verkoeien is al 4 generaties lang slager in Venray en Leunen. John, je bent de huidige directeur van dit bedrijf. Ja. Hoe lang ben jij al directeur? Vanaf 1998, toen ben ik eigenlijk begonnen met het bedrijf. En heb je vader opgevolgd? Nou ja, mijn vader deed dit al een beetje voor de hobby wel, maar dat was eigenlijk voornamelijk wat barbecues verzorgen. Maar dat was heel minimaal eigenlijk. Maar is het echt zo dat het vakmanschap erfelijk is, zoals je Ja, net zei? dat denk ik wel, ja. Dus vooral het slager zijn, zeg maar, dat zit toch ergens in je bloed. En dat is iets van, dat gaat generaties door en dan, dat kan ik zelf ook wel beamen, denk ik, ja. En kun je iets vertellen over jullie prachtige bedrijf? Jazeker. Ik zeg al, in januari 1998, toen ben ik begonnen. Toen ben ik gedeeltelijk bij de baas gaan werken en 1 dag per week voor mezelf. En dat heb ik steeds meer uitgebreid. Je bent begonnen in de slagerij of? Nee, we hadden thuis in de schuur een slagerij verbouwd, zeg maar. En van daaruit deden we dus catering en wat vleesbestellingen voor mensen maken. Dus je bent al meteen begonnen met cateren, dus van begin af aan? Ja. En dat groeide en dat groeide. En in 2004 hebben we hier op deze locatie het gebouw gekocht en helemaal gaan verbouwen. En dat is eigenlijk geworden wat het nu is, vandaag de dag. Ja, maar dit is heel uniek natuurlijk, hè? Slager en catering in één. Ja. Wat onderscheidt jou nou van andere bedrijven? Wij maken bijna alles zelf. Dat is al een heel groot onderscheid, wat steeds minder mensen doen. Maar wat ik zelf van vind, dat eigenlijk de enige manier is om kwaliteit te waarborgen. En dat ook iets is waardoor mensen speciaal naar een slagerij toe komen en niet vlees en andere spullen in de supermarkt kopen. Want consumenten merken dat daar natuurlijk zelf bereid is. Ja, zeker. En waar merkt de consument dat aan? Nou, wij maken alle producten zelf en dus dat maken we ook onze eigen smaak geven we eraan. We gebruiken verse en goede grondstoffen, dus het vlees en sauzen en groentes. Die snijden we allemaal zelf, die bewerken we allemaal zelf. En ja, dat geeft een unieke smaak en product. Omdat steeds minder mensen dat doen, is vaak in de concurrentiewereld zeg maar een eenheidsworst geworden. Omdat ze allemaal spullen uit de fabriek gebruiken. Dus mensen weten precies eigenlijk als ze een product van Verkoeien proeven? Ja, bijvoorbeeld onze koude schotel, dat is een beetje ons handelsmerk. Dat maken we echt zelf. En er zijn nog maar weinig mensen die dat echt zelf maken. Het is gewoon natuurlijk, het is werk. Maar dat komt wel weer terug. Mensen komen speciaal hiervoor naartoe als het mooi weer is, komen ze koude schotel kopen. Precies, het wordt beloond. En met name nu met het prachtige weer, met de barbecue, hoort natuurlijk ook weer koude schotel bij. Ja. Wat doen jullie nogal meer buiten? Dus de eigen producten maken. Kun je iets vertellen over het cateren? Ja, nou de catering, dat is ook weer de basis, eigenlijk toch weer het vlees, de slagerij. We doen heel veel in barbecues en partypannen en gourmet met Sinterklaas en met kerst. Maar ook heel veel buffetten en daar is toch weer het onderdeel van, ja, je hebt toch bij een buffet heb je lekker haché of een goulash. En daar is toch de kwaliteit van het vlees heel erg belangrijk in, vaak. En dat doen we ook al sinds jaar en dag. En we proberen toch voor de mensen een lekker en een mooi buffet neer te zetten. En staan jullie 7 dagen per week met die catering service klaar? Of ik zie dat jij net vader bent geworden, dus ik vraag me af, hoe combineer jij dat? Nou ja, dat is wel eens zwaar, maar dat is wel, ja, wij werken 7 dagen per week, ik zelf ook. En soms is het een dagje wat minder, maar dat er echt een dag overgeslagen wordt, dat is maar zelden. Dus ook in de weekenden kunnen mensen gebruik maken van jullie catering? Jazeker, ja. Vooral in het weekend, hè. Vrijdag, zaterdag, zondag, dat zijn vaak de dagen dat mensen een feestje geven. En EK-barbecue toevallig ook ja, nog? Ook dat is de bestellingen komen nu binnen, ja. Nu nog hopen op mooi weer. Ja, zeker, maar daar kunnen we niks aan doen. Hè. Nee, precies. Meneer, bent u hier vaste klant? Ja, ik kom regelmatig bezoek ik Verkoeien, ja. En dat is puur voor de slagerij of maakt u ook gebruik van de catering? Nou, wij komen speciaal dus voor het vlees, ja, natuurlijk. En de catering, daar hebben we ook al een keer gebruik van gemaakt. Dus het bevalt ons goed. Dus, die ervaring heeft u? Ja, daarom kom ik terug. En wat zijn de grote voordelen van een slagerij die hier ligt?
De parkeergelegenheid onder andere. Je kunt lekker vlot parkeren, geen parkeerschijf, geen parkeergeld betalen. Dus... U kookt zelf of? Ik kook heel graag zelf. Ja, ook mensen uitnodigen om eens een keer een dinertje samen te nuttigen. Maar samen met mijn vrouw een hobbykok. Dus, ja. En dan koopt u hier het vlees? Ja, lekker zelf soep trekken nog steeds. En dan gewoon een goed stukje vlees hoort er ook weer bij de maaltijd, het hoofdgerecht. Dus vandaar dat we dus voor John kiezen. Maar u koopt hier ook kant-en-klaar gerecht of kiest u echt om het zelf te maken? Deels zelf te maken, maar als ik zoiets zie liggen, dan kies ik toch wel voor een lekkere sperrip die we kant-en-klaar even op kunnen warmen of op de barbecue kunnen leggen. Dus, dat laat u aan de vakman over, aan u maakt het af. Ja, precies. Chris, mag ik jou iets vragen? Dat mag. Ja, wij staan hier bij een meester worstenmaker in opleiding, als ik het goed zeg. Ja. In opleiding. Wanneer heb je die titel? Wat moet je daar nog voor doen? Ik moet gedurende een jaar lang, moet ik 1 keer in de maand moet ik naar Utrecht. En daar komen we dan met een groep slagers, worstmakers bij elkaar. En daar doen we heel veel kennis met elkaar uitwisselen. We krijgen ook bepaalde worstproducten, daar krijgen we dus ook meer theorie in. Dat je nog meer kennis daarvan krijgt. En van wie krijg jij die titel uiteindelijk? Die wordt uitgereikt door het Worstmakersgilde, door Paul van Tricht. Dat is eigenlijk de algemeen begeleider daarin. En ben eens benieuwd wat het resultaat gaat worden. Tot nu toe gaat het nog goed. Dus, en wanneer denk je die titel binnen te halen? Als het goed is in januari. Oké. Hey, en streekgerechten, maken jullie hier binnen het bedrijf ook bepaalde streekgerechten waarvoor Koeien eigenlijk bekend om is hier in de regio? Wij maken zeker streekgerechten, dat is de balkenbrei, zult, gedroogde hammen, rookvlees, noem maar op. We maken eigenlijk 90% van de worstmakerij, dat wordt eigenlijk door onszelf hier bereid allemaal. Dus je houdt je niet alleen maar bezig met worsten, je maakt ook de rest van de streekgerechten, daar help je ook mee? Ja. Ik doe hoofdzakelijk de hele week ook varkensvlees en rundvlees bewerken. Zodat het zo vers mogelijk in de winkel ligt. En daar proberen we toch naar te streven. En is het bij jou ook een bepaalde erfelijkheid of is het gewoon iets wat jou aangegrepen heeft, dit vak? Mijn vader die doet dit vak inmiddels al 50 jaar en die is nog steeds werkzaam. En daar vind ik ben ik best wel trots op. Dus het is echt erfelijk? Niet alleen bij John, maar bij jou ook? Ja, ik heb het van kleins af aan gezien, dus uiteindelijk ga je een keuze maken wat je wil worden later. En ik moet zeggen, dit bevalt me tot nu toe nog steeds goed, want ik doe het inmiddels 18 jaar. Dus. Remy, jij bent hier de kok binnen het bedrijf. Ja, koken natuurlijk. Bij jou toevallig ook erfelijk? Bij de andere 2 heren wel? Bij jou ook erfelijk? Nee, alles behalve. Meen je? Ja, absoluut. Mijn vader die had absoluut geen tijd voor het koken. En mijn moeder die heeft er een enorme hekel aan. Eindelijk dit antwoord. Hey, een vraagje. Wat is jouw specialiteit als kok hier binnen het bedrijf? Of kon je iets laten zien wat je graag wil laten zien? Ik wil heel graag iets laten zien, ja. Het is heel divers wat wij doen. Ja. Een stukje catering wat wij doen. We maken maaltijden. Een gedeelte daarvan is naar de winkel toe en een gedeelte daarvan is de catering dan. En dat werkt heel erg fijn naar elkaar toe. Dus ik denk dat dat ook een stukje de kracht is van de zaak hier. Ja, jij maakt mij nieuwsgierig. Ik wilde heel graag zien wat je hebt gedaan. Wat de catering betreft hebben wij hier de kip pilaf. Jammer dat we geen geur-tv hebben, want dit ruikt echt heel lekker. Is absoluut ook een aanrader. Heel erg lekker. En de haché is ook een van onze toppers. Zo. Die is ook absoluut heel lekker. En dat is echt een van jullie specialiteiten, die maak je echt zelf? Ja, die maken we helemaal zelf, ja. Die krijgen ambachtelijke vlees voor Chris en daar mag ik mee aan de slag. Oké, nou maak mij nieuwsgierig naar het volgende wat je wil laten zien. Een gedeelte daarvan hebben wij ook voor in de winkel. Dat zijn 3-vaksmaaltijden, waar heel veel vraag naar is, en 2-vaksmaaltijden. Heden ten dagen hebben de mensen heel weinig tijd om nog echt intensief te koken. En daarom willen wij toch een heel goed product kunnen aanbieden naar de mensen toe. En het wordt ook steeds meer een succes eigenlijk.
Dus het is niet alleen een vrijgezellen product, maar het is ook een kwestie van weinig tijd hebben om te koken. En mensen die kunnen het hier eigenlijk kant-en-klaar afhalen. Ja, klopt, absoluut. Ja. En ik zie daar de soep staan. Ja, de soep, de aspergesoep. Dat is ook een van onze toppers. Ontzettend lekker. We moeten ook behoorlijk wat maken. Maar dat is een paar weken in het jaar en dan is het ook erg leuk om te doen. En de asperges die erin verwerkt zitten, komen hier uit de regio? Die komen hier uit de regio, ja. Hey Remy, en ik ruik nog iets heel lekkers. Zou je mij, het neigt naar sperrip, zou je mij dat ook nog willen laten zien? Ja, absoluut. Dat is geen probleem. Wauw. Nou, dat heb ik goed geroken. Ja, het is een van onze hardlopers. Zo. Op het moment als die in de aanbieding is, dan is het niet aan te slepen zoveel. Wauw. Dat ziet er lekker uit. Hey, en dan, jullie geheim zit hem dan in het kruiden van de sperrips? Ja, in de marineren, ja, absoluut. Ja. En dat is jouw taak? Nee, dat is niet mijn taak. Oké, dus wie doet dat dan? Dat is een stukje wat Chris doet. U ziet het, Party Service Slagerij Verkoeien is volop in bedrijf. Maar ook Pelemaas TV is volop in bedrijf. Wilt u partner worden van Pelemaas TV? Informeer dan naar onze tv-pakketten. Bedankt voor het kijken, heel graag tot de volgende keer. En ik ga nog even iets lekkers kopen.